Frietjes, absoluut frietjes. Friet of patat? Hoezo? Patat. Friet. Ik eet het alle twee niet. Friet natuurlijk. Ik zit even te denken, wat een goede vraag. Friet. Nee, het is friet. Ik zeg patat. Echt waar? Het was ooit friet, het is nu patat geworden. Patat. Ik ben een friet. Ja? Dat denk ik. Ik Kom uit Brabant, het is friet. Ik zeg ook friet. Friet. Ik eet altijd frietjes en geen patat. Nee. Geweldig. Ik dacht, John van Eers kennende, dat het niet gekker kon. Maar jawel, het kan gekker. Het is een totaal entertainment wat ik heb ondergaan. Voor mij krijgen ze een 10. Het is een soort hele eigen stijl geworden. Het is absurd. Het is een avond van absurditeit. En daar moet ik heel erg om lachen. Dit is gewoon comedy puur zang. Enig. Als je hier in die zaal zit, dan is het een soort van, toch verstand op nul. Ik heb heel hard gelachen. Ik heb heel erg genoten. Knap, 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 knap. Als je gewoon een avond even alles wil vergeten, even alle ellende van de wereld of privé of wat dan ook, dan moet je naar Harry in de Keuken komen.